Net meer werken. Nee, gewoon heel tijd chitsvlag zien. Pizza bij taart. Oh, een pizza. We hebben je dan. Een pizzataart. Van alle je in. Oh. Dat is leuk. Goeiemorgen. Een nieuwe vlog. Nou, wat zullen we doen, Hilda? Zaken het voort en wat doen we dan altijd met Ruud? Uitzwaaien. Uitzwaaien, hè? Zullen we zien wat er aan komt? Zaken vis pakken. Oh ja, zaken, wat is nou in de fiets pakken, hè? Ja. En doe je het naar Beppe Klaasje. En Lois. Famke. En Famke. Oeh, en met Martien Mulder is het hier, maar het zit toch al hier ballen. Maar een tusjes poetsen. Dan is het aan de Beb. Eerst zaak het zo, hè? Wie ben ik wel oorspronkelijk haast te laat, hè? Zaak ik meestal heel snel, maar... Ja, er zit een beetje ijs op het gas. Je staat dan op uit zijn auto. Het had een beetje verzen vannacht, hè? Ja! Mofkes! Oeh, ik pak even mofkes. Komt eraan. Ja, mofkes! Hoe kort? Ja, man. Was dat een moeds of zo, of nee? Nee, hè? Oké, sjaal? Nee. Nee? Ik vind het fijn. Nee. Dat doet het zo. Oké, nou, dat hoeft ik net. Doei. Nou, lieve, je zwaait weer even. Nou, maar we gaan naar door, Ruud, denk ik. Dit is het echt. Ja, snel. Kom. We gaan naar door, Ruud. Draven. Oh, valt er. Oh, flesje valt er. Tja. Doei. Zaak je koude handjes, hé. Mofkes aan. Tja, doei. Doei. Doei, liefie. Ja, kom, doe weer even tussen poetsen. Een keer de moeder, jas aan en een beb. Zullen we dat doen? Doe eens een moeds op. En sjaal. En een sjaal. En mokkers. En mofkes. Nou, door we. Stiga, de magneetjes. Alsjeblieft. Mijn blauw. Blauw, wit toch? Dit. Geel. Hier is geel. Blauw. Maar mijn denken. Nou, nu een slokje drinken. En dan gaan we tussen poetsen. Nou, komt u maar. Alle kistjes achterin. En de tusjes aan de achterkant. Boven. Maar we eerst naar de bovenkistjes. Ja, oh, daar vallen. Doen we achter de kistjes. Goed zo, hè? Overkant. Maar ik heb net zo goed. Ja, met z'n vier. Wat is de... Je zustert iets van alles, hè? Goed zo, achterkant van de tasjes. En nou naar de voorkant. Maar zo iets. Nee, zullen we nog tot 10 tellen? 1, 2, 3, 8, 9, 10. Oh, moet nog maar nog schiet. Zit eens even een beetje. Was denk ik van wat zit heel naar de vies uit. Maar net had toch? Dus de magneetjes er weer op. Oh, pak ze. Wat dat nou samen? Wat dat nou samen? Haat ze flat. Kom. Nee. Even. Ja? Tevreden? Au. Hier is de vinger ertussen. Ja. Doet je erop? Het douwen. Die appel douwen. Oh. Zullen we de jas aan? En de moed, en de sjaal en de muffin? Ik weet net wat de sjaal is. We waren een sjaaltje ziekje. En het wordt de moed. En de jas bij de muffin. Handjes in de muffkes. Drukken. Ja, maar zo'n sjaal ziek, ja? Zo zit er hier. Ik ga hem. Mijn snowmoed. Ja, en dat is snel goed. Nee, zo moet. Die toch? Nee. Nou, maar toen zo shit. Ze hebben nog even een sjaal, want wij hadden een beetje koud. Op naar Beppe en daarna op naar Stienskeer. En ja, mijn jas en sjaal lijkt nog in de auto, dus dat is echt handig. Dus ik maak ze even door de keld, hè. Kom maar. Gelukkig stiert de auto al om. Die we hier helemaal bevezen. Die al een beetje op tijd.
Dat scheelt. Het is lekker warm in de auto. Ja. Oh, sure, die is al mooi op tijd. Kom Eskimootje. Wat zit er lekker warm uit, man? Ja, Charlie, jas ben je gelukkig. Nou, kom uit. Charlie, ik val maar om. Brr. Wel lekker, maar wel koud. Nou, op naar Beppe. Glaasje. Zo, nou, die is al leveren. Oh, sure. Famke zwaait. Doei. Komt Hildeweg nog? Ja, dat is Hildeweg nog. Hallo is nog. Nou, doei doei. Nou, dat is wel heel mooi. Op naar Stiensgeer. Joet ben ik bij de Chitsvlog Fruittour in Stiensgeer op basisschool. De 2-ikker. Juist. Nou, in Stiensgeer, ik zei het al. Ik moest zo'n 24 minuutjes rijden. Ik moest even ziekje. Ik zie het haast in het gebouw in IJst. Weet ik net helemaal goed best, hè? Nee. Maar ik ben er, ik had het red. En gaan we al hier al fruit? Ja. Ik ben niet zo heel gekeerd bij nu alle dagen op het mij. Elke tijd was ik een fruit, daar wil ik top fit bij. Waar werd een griënte? Sla. Sla, juist. Broccoli, ja. Moeilijk, hè, om dan het te bedenken, hè? Wij hebben het heel sterk van, wat die papa altijd. Echt, ja, nou, dat bedoelde ik net, maar dat is wel goed. Blomkool. Spinazie. Juist, die zag ik, hè? Spinazie. Hier kijk spinazie. Dikke. Wat eten knietjes, ik al eens graag. Knibbelen. Knienblij, maar dat eten wie net, hè? Kibbel. Die oranje ding. Ja, ken dat? Knibbelen. Knienblij. Nou, maar dat een keer een ziekje met jongens eten. Maar ik bedoel die oranje ding, waar weet dat? Mango is een fruit. Mango is een fruit. Wattels, juist. En wat is nou heel net zoen? Wat is echt heel verkeerd, maar wel heel lekker bijvoorbeeld? Wat? Nou, cola. Cola is wel lekker, maar ja. Als je nou eens in je glas kent, maar ik ken het elke dag, hè? Nee. Suikerspin. Oh, dat is extra lekker, ja. Popcorn. Popcorn. Ja, popcorn zonder zout en suiker is wat, maar ja, dat is denk ik wel net lekker, hè? Maar mijn karamel of zo. Ja. Nu kerst heus wel een snoep of patat eten, jongens. Ja, dat kun je wel. Als toen maar gewoon door de week echt ingredient en die fruit is. Ja? Elke zaterdag. Je zei hier zaterdag? Ja. Oh ja. En wij zeggen sneun. Sneun snijden. En je zei ze zaterdag snijden. Ja. Dat is ook grappig, hè? Ik heb het volgende dwam. Wie doet correct of je in de spiegel? Doe best mijn spiegelbeeld. Maar is niet precies naar. Dus ik doe de hand zaag. Dus doe de hand ik zaag. Tja, nog zwaar ik even naar die. Heel goed, ik zet even. En probeer die lietse bewegen. Just maar rooskist, het haast net spiegelen. Oh shit, jij werd een goede spiegel die. Ja. Gelukkig is die vinger. Ik dacht eigenlijk je wat hoor, maar goed. Oh shit, dit is een hele mooie spiegelbeeld. Oh, wat knap, jongens. Night. Sjurien, wordt dat een langzame beweging beter of een snelle? In uw school of op een paard. Rinnen je bij huis Hey, want een nieuwe chipslag, zeg ik nou altijd. Hoi. En dan neem ik die weer hoor. Of ga je wat verder vloggen? Ja. Dat ben ik wel grappig geweest, hè? Hey jongens, dankjewel. Vind je het ook nog leuk om een groepsfoto te maken? Ja. Gaan we nog even op een groepsfoto? Ja. Nou, dat vind ik wel leuk. Doe dat nog eens, dan denk ik echt, die kan erop. Dan kun je hem weer wat doen. Nee. En misschien aan nog even een leuk clipje zien. Ja. We gaan mee. Net mijn werkje. Nee, gewoon een hele dag shitsvlag zien. Ja. Nou jongens, dat weer de 2-ikker. Leuke klas, al wat ouder ben, dat is wel leuk. Dan kun je wel hier oors kletsen. Dus dat is wel gezellig. Ik zet mijn appeltje verderop eten. En dan ga ik weer op naar Brugsterwaard. Dit weer een tiergeslagen shitsvlag fruittoer. Oh, wat ben je aan het eten zien, Hilda en Lois? Ja. Wat maakt je? Pizza. Pizza? Oh, lekker. En wat zit hier al hierop? Is dit tomaat? Ja. En wat ben dit? Olijven? Ja, olijven. Olijven en broccoli? Ja. Oh, en taart? Wat een feest. Pizza taart. Zullen we eerst pizza dan en dan taart als toetje? De blazen. Oh, blazen. Ja, in de pizza heet? Ja.
Ja? Pizza bij taart. Oh, Beppe, sure dan. Een pizzataart. Nou, dit is wel heel lekker. Famke, wie had een pizzataart? Nou. Hè? Maar graag wat taart. Oh, Famke wil graag een stukje taart. Ja, komt eraan. Wat een roomhoeken. Tja, kun je wel in. Even een taartje voor Famke. Alsjeblieft, Famke, lekker eten. Ja, echt hier. Wat was toen? Pizza of taart? Deze? Pizza? Ja, dit stukje dan, ja? Ja, net een volle. Maar een beetje delen, jongens. Hè. Ik had ook. Oh, vind je het lekker? Ja, Mooi. ik had lekker bieden. Nou, en ik wil wel een stukje pizza. Wel rusten. Komt eraan. Komt eraan. Is die nek zo heet? Ik hou weer de taart. En waarom dan meer pizza, hè? Oh, Famke wil nog een stukje pizza. Sja. Ik heb iets. Heel heet. Mag ik even van die blazen? Is het los? Lekker, man. Nou, ik heb een mooi bit bakje koffie. Lekker, lekker. Kom maar. Als ik toch wel wat drinken regelen, heel nou. Denken. Ja, wat drinken bij de keuken. Een bakje koffie voor Famke en voor Mem en voor Lois. Ik ben wel al je kopjes hier, hè. Die en die. Ja, dit heel zoet drinken nemen wel. Lois, doe dus dat niet. Hou je net te trouwen. Dat hoeft net. Tja, ik is hier injitten. Eerst eten. Ja, en hier is ook een taartje, Lois. Die is voor die. Maar als ik pansjes ha? Ja. Zie, je bent nog 2 pansjes. Dat Lois het eten en Ildo het drinken. Alsjeblieft, mevrouw. Dank je, ik ga al drinken. Oh, haast u al eerder. Nou, en heel volle eten en heel volle drinken haast u, hé. Haast u daar een mooi bedje maken? Je doet er weer mijn stoel. Oh, wat relaxed, sa. Ik ben een prinses. Een prinses. Prinses Famke. Ik kan net mijn kraan vinden. Oeh, zal ik eens even op ziek? Die lijkt achter de bank. Dus ga ik op ziek naar die kroon. Want een prinses moet wel een kroon hebben natuurlijk, hè? Nee, ridder. Ik zie hem net, Famke. Of lijkt hij nog in de water? Oh, van zijn saberenkroon. Wauw. Hast u iedereen drinken, joh? Dank u wel, jou. Beetje. Oh, sure. Beppe wist hem. Fien. Nou is zo'n echte prinses. Dank je. Nou. Maar je moet hem morgen. Ja, als slipst hoed er net op, hè? Lekker sliepen, prinses Famke. Ik ben Maar als die knie mij het kwaad eer, kijk, hè? Ik was echt een krop. Ik ben echt Ja, maar in je. Maar even om te beurten, oké? Wij gaan al horen. Oh. Nee, er is maar één volgens mij. Maar even om de beurt. Komt goed. Is wel moeilijk, hè? We hebben hier toch zijn roze. Ja, we hebben hier nog een, dat klopt, maar Beppe weet niet wat die is. Eigenlijk mijn Beppe oorlog te rijden van haar Beppe. Hersenstadig om. Want het is altijd wel wat een dilemma, dit. Maar, nou maar om de beurt. Dat is echt goed. Bedankt, hè, voor de koffie, Hildo. Dankjewel. Lekker. Lekker, lekker. Lekker bordje. Kom maar mee naar de winkel. Ja, Tuut. dat ben je in de West. Ja, pop. Ja. We rijden disco. Oh, dat was K3, denk ik. Ga je hem doen, wasje. We hebben elkaar 3 op televisie, zie je? Tuut. Nee. Want aan. Wat van Dat is de vet. prinses. Lekker donsje, meidjes. Doei, doei. Nou, die bandjes vernuiveren hun altijd wel weer beppen. Zo neem ik K3 donsje ervan. Nou, dat komt heel goed. Ik zal even een WhatsApp en winkelen. Nog even wat voor mijn mogen halen. Doe ik dat weer even. Nou, zo redden we het weer mooi maar. Nou. Ik zal op. Nee, dakkel. Wat oma-blokjes. De kachel. Altijd zo volle mooie zin, hè? Ik kom nooit mijn lege hand tussen. Aha, check. Daar neem ik 3 van, maar als ik je alleen meer, al je precies hetzelfde. Ik kan mooi bij Beppe lezen. Oh, nee. Nou, zeker eens even zien dat ik een beetje vrouwje bliert, meidje. Vers door. Hey, Hotse. Hoi, boy. Joe! Cadeautjes! Joe! Kom eens! Van alle hierin! Alsjeblieft! Nou ben maar alle je gelijk, hé. Gaan maar alle je dezelfde. Dank je. En dank je. Kroepie, Lekker kroppie. kroepie, kroepie, kroepie. Oh ja. Oh. Wat lekker van die broek. Dat was wat lekkers van mijn broek. Makker, denk. Oh! Die is van Beppe.
Wat heerlijk, die vindt tante heerlijk. Een lekkere rijstwafel bij smatsies. Is dat klaar al? We hebben die helpen. Ja, we helpen je hem even. Zullen we die pakken? Kom maar. Maak toe eens even, wat zit hier al hierin? Een kroontje. Oh, even los. Echt heel los. Een kroontje. En een tasje. Wat leuk. En nog eerbelsjes. Nou, doen we deze even op. Een Dat is tasje. hier een zeil. Belsje. Eerbelsjes, stik hier nou. Ketting. Dit is wel leuk. Belsje. Dit is een ringje. Dat wordt heel mooi. Ringje. Dit wordt Nou. heel mooi. Dat kan En een tas. je dat zien. Wauw, wat best mooi. En een tasje nog. Dat is leuk. Mooi kroontje en een tas. Ja, nou, die vernieuwen we wel even. Ik maak nou echt even wat op kantoor doen. Ik ga nog wat computerzaken niet doen. En Sierk, de gitarist van mijn band, die is dwaande mijn veske. En die vreeg ook daar even de sjenwoer. En of ik het even inzongen wil. Hij had het spelen en dat ik dan even daar in de zongen wil. Om te jaren van, hey, past het zo, matcht het zo. Dus dat zeg ik even van. Ik ga de gitaar mee, dus dat kan mooi. Dat is een beetje de melodie. Nou, dat klinkt ook maar doen. Ja, oké. Nou, het begin even. Ik zal even naar de tekstje. Nou, ik ben weer thuis. Ik zal even wat was doen. En dan vanmiddag hebben we een gesprekje met de juf van zaken. Een 10 minuten gesprek. Heel benieuwd hoe dat al hier is. En Giert. Nevens meer wel goed. Maar dan zijn we weer. En zaken mij ik mij. Dus dat is wel leuk. Nou, laat ik je maar eens even weten hoe het begin is. Ik zal eerst even wat was opteren. En dan op een nijmiddag Ildo weer op Helly bij Klaasje. Nou jongens, wasjes alle hier weer klaar. En ik hier nog het rapport van Zaken. Die mij waren mij met een squallen. En Zaken, doe maar een stuk mij, hè? Ja. We hadden 10 minuten gesprek met juf, hè? En het rapport zag er echt super goed uit. Dus ik zet er een PSP-puntjes uit, ziekje. Ik ben wel heel grutskop natuurlijk. Nou, een mooie stijgende lijn. Hartstikke goed. Je bent een lieve, spontane jongen die weet wat hij wil. Soms ben je betrokken bij een conflict, maar je maakt het ook weer goed. Nou, dat is wel heel belangrijk. Je bent heel behulpzaam en je hebt vaak iets te vertellen. Nou, dat is hartstikke mooi. Nou, eerst zit ik... dat vind ik wel grappig. Dat herken ik eigenlijk wel van vroeger. Van, tijdens de taallessen werk je samen met je maatje. Vaak gaat het goed, maar het kan ook erg gezellig zijn. Je kunt goed overleggen met een ander. Nou, dat gezellig, ja, dat herken ik wel. Het is altijd moeilijk om focus te blijven. Hier heb ik vroeger echt wel wat les van. Dus dat had dat denk ik van zijn mem erft. Ja, het is ook wat ik met je willen gaan natuurlijk, maar er moet ook wat gebeuren. Dus, maar wel leuk om erom te lezen. Ja, ik hartstikke even gezellig. Ja. Nou ja. Als alles maar wel goed mij krijgt, hè. Even. Nou, het eerste wat nog een beetje lastig is schreeuwenzaak, hè? Ja. Rekenen is goed, wereldoriëntatie is heel goed, muziek heel goed. Nou ja, muziek en mij swingen op muziek, dat vind ik hartstikke leuk. Creatieve vorm is goed. En beweging, je bent heel enthousiast en houdt ervan om te bewegen. Voetbal vind je het leukst om te doen, je bent heel fanatiek. Ga zo door zaken, hou je spontaniteit. Maar soms is het ook goed om even stil te zijn. Ja joh, juf had er een hele kluif van, die ben je van mij. Maar ja, hij heeft wat. Ja, met het scrollen, ja, ze zoeken nog iets van scrollles regelen. En dat is dan gewoon mooi onder squalles. Dus ja, daar zit het aansnakken even nog aan. Maar met mijn ziel grutske die jongen. Supergoed. Wij zullen zo op naar de basisschool en dan aas Illo Mare weer op Helly die Bergplaats.
Nou, we krijgen de squallenwest. Wie goed zaak, hè? Ja. Ja, je wie heel tevreden. Dus dat is hartstikke mooi. En wat treffen we hier? Ben je wel lekker boeten? Ja. Wat is het lekker warm, jongens? Ik heb kasteeltjes. Hallo. Doe maar eens kasteeltjes. Het is lekker waar, hè? Ja. Ja, van de morgen nog iers en nu is het Sintje er wel lekker bij. Zit daar nu zijn jas in? Nee, hou de jas met ons, Schat. Dat is te kort van je. Net zonder jas. Is heel waar. Net zonder jas, ja? Dat zal lekker eens net op. Ja, raar. Dan les ik mijn jaren even de topen oefenen, maar dan kun je wel eens vaker met tante oefenen, Juggo. En het zie je plus. Super, meid. Toppertje. Ben je nou? Wie de zaken? Ja. Is het dus zo? Ah ja, helemaal niks. En ik ben weer thuis. Nog even een wasje het erin smieten. Nog even een lijsten. Ik ben er net helemaal terug. Dit mag ik nog even opvouwen. Jongen, die was komt maar geen eind aan. Hè? Hoe is het mogelijk? Nou ja, ik zal ook nog even wat eten in elkaar breiden. En dan hebben we weer een schitterende mooie dag. Ik ben van de morgen naar Stiers geweest. Naar de Twaakker. En de bandjes zijn heel mooi boaten bij Beppe Klaasje. Hier wat leien om in een kroontje. Nou, gelukkig voel ik bij de winkel 3 kroontjes. Ik ze daar geen leien meer om haar. Soms is dat toch beter. Ze moeten wel leren om te delen natuurlijk. Maar ja, van Beppe Klaasje is het wel makkelijk dat ze net heel die leien om hoe te gaan. En dat het gewoon zo alweer in haar. Zaken hier zien een rapport kregen, echt super goed. En we gaan een gesprek met mijn juf. Die ben ik heel tevreden. Altijd mooi om te jaren. En dat de band dat ik net zin heb squallen, dat is het allerbelangrijkste. Ik bedoel, dat ze soms net heel goed mij komen kennen, is nog net het slimste. Daar ben al je wel dingen van, maar als ze net lekker in de klas lezen of net mij prettig willen en squallen, dat is het allerminste. En nou ja, hij had sowieso willen opsquallen en dat zag ik echt. Dus dat is het allerbelangrijkste. Ik zal eerst de was vouwen, wat eten in elkaar breiden en dan zet het daar alweer op. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Via het net te abonneren, een blauw toenk omheen en download het chillen van mijn tablet als telefoon. Hey, ondertussen naar je chatvlog. Hey hoi!